belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Oud-minister van Onderwijs Merlin Aukela-Wale voelt zich slachtoffer van de handelswijze van het Openbaar Ministerie. Ze heeft een brief gestuurd naar het parlement met het verzoek om een onderzoek te doen naar de handelswijze van het Openbaar Ministerie. Volgens haar is het niet correct in ons huidige rechtssysteem dat één persoon zodanig slachtoffer kan worden van de handelswijze van het Openbaar Ministerie, zoals in haar geval is gebeurd. Zoals bekend moest zij vorig jaar aftreden als minister nadat bekend werd dat het Openbaar Ministerie een strafrechtelijk onderzoek tegen haar was begonnen. Volgens haar heeft zij niks verkeerds gedaan en kon ze ook niet weten dat het Openbaar Ministerie haar zo zou straffen. De beoogde nieuwe coalitie van MFK en PNP gaat ervan uit dat er met Nederland een akkoord kan worden gesloten voor verdere liquiditeitssteun. De partijen blijven gewoon in gesprek met staatssecretaris Remo Knops van Koninkrijksrelaties. Dat hebben de twee leiders van de partijen gisteren tijdens een persconferentie gezegd. Volgens MFK-leider Gilmar Pik-Pisas heeft hij in de afgelopen weken aangename gesprekken met Knops gevoerd. Er was afgesproken dat er niet over de inhoud met de pers zou worden gesproken. Daarom betreurt Pisas het dat er een brief van Knops is uitgelekt. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei Aqualectra ta honra de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Het Openbaar Ministerie op Curaçao heeft gisteren hoge straffen geëist tegen een stel dat meer dan 30 overvallen heeft gepleegd. De overvallers kregen bekendheid doordat ze altijd een Toyota fiets gebruikten als vluchtwagen en de mannelijke overvaller steeds een camouflagepet droeg. Tegen de 22-jarige vrouw die als chauffeur opereerde is 14 jaar geëist. Tegen de 27-jarige man is 18 jaar geëist. De reeks overvallen kwamen tot een einde toen de man in september vorig jaar bij een overval werd neergeschoten door een agent in Burger. Minister van Volksgezondheid op Sint Maarten, Omar Adli, heeft de stijging van het aantal coronabesmettingen in de afgelopen dagen alarmerend genoemd. Sint Maarten kent al wekenlang een beperkt aantal besmettingen. Ook het aantal overleden coronapatiënten is met 27 al maanden gelijk. In de afgelopen 3 dagen zijn er echter 44 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd. En daarmee is het totaal aantal besmettingen gestegen naar 63. Adli noemde dat woensdagavond een zorgwekkende stijging. Hij bereidt harde maatregelen voor die de bevolking moeten beschermen, maar nog niet bekend is wat die maatregelen inhouden. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Vorig jaar heeft de kustwacht Caribisch Gebied flink minder drugs in beslag genomen dan het jaar daarvoor. En de mensensmokkel liep met ruim de helft terug in 2020. De kustwacht schrijft beide dalingen vooral toe aan de gevolgen van de COVID-pandemie. Dat staat te lezen in het jaarverslag 2020 van de kustwacht Caribisch Gebied. Om een voorbeeld te geven, vorig jaar werd bijna 6000 kilo cocaïne onderschept. Een jaar daarvoor was dat al ruim 10.000 kilo.
Fundación Viva, dat opkomt voor de belangen van de bewoners op Bandabao, heeft aangifte gedaan tegen de eigenaar van Lagoon Blauw Resort. De zaak loopt al meer dan 6 jaar en leidde onder meer tot het oprichten van een muur die later weer door bewoners werd afgebroken. Volgens Viva is er geen overleg meer mogelijk met de eigenaar en moet nu de zaak door het Openbaar Ministerie worden onderzocht. Mensen die gisteren voor een vaccinatie naar het prikcentrum in het WTC gingen, werden opgeschrikt door een ruzie tussen 2 bewakers. Dat begon met gescheld en eindigde in rake klappen. De 2 hadden volgens eerste onderzoek al lange problemen, maar kozen net een moment uit om die ruzie verder uit te vechten op het moment dat er veel bezoekers waren. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.